Het is een drukke simmer van Fortuyn. De man gaat eigenlijk alle dagen op tijd op paard. Maar doet ze van een moornharmbusjes hier op dienen, kregen ze een vervelende verrassing. Ik kwam hier van de morgen 6 uur het heem op en een van de hekken zit hier. De dubbele hekken en de enkele hekken hier. En ik ging gewoon het kantoor in en die jongens komen hier van zo'n en we zitten zo'n oren voort. En de een naar de oren komt naar mij daar en die zei ze, Johan, al het ark eruit. Alle zandbusjes binnen iepenbrutsen en leeghellen. Maar een schroevendraaier hebben de dieven het slot iepen kregen. En voor €20.000 een ark meenam. En zonder ark is het lastig werkje. Dan zie je even werd de meeste hennematen. Nou ja, we eerst even wachten bij de politie bellen. Die ben komen en na achten heb je Saxai improviseerd. En toen heb ik de jongens allemaal voortgestuurd. Zonder het ark. Maar goed, maar de hand kan weer ook wat van. En de meermachine hebben ze net mooi genomen. Dus we kunnen wel mee en wat skoffelie. En wat andere werkzaamheden. Het bedrijf van Fortuyn onder andere van het dorp laat wat verschoelen tussen de BM. Daar hebben de dieven gebruik van maken. Ze konden rustig aan de gang gaan. Fortuyn denkt dat er eens niet dwang in om straks voor te komen. Ik zou net weten welke maatregelen ik nemen moet. We hebben auto's op slot, we hebben boiler op slot. En that's it. Camera's ophangen. Ja, camera's ophangen, maar ja goed, hoe vier gaan hè? Voor eerst zullen Fortuyn en zijn personeel haar redden moeten met het ark dat er nog vol is. Maar lang kan dat net doorgaan. We zullen hopen dat we het waarom krijgen, nooit maar we het waarom verdienen. Dan moeten we maar extra het werken worden en dan maar waarom verdienen. Hetzelfde, wij komen hier morgen.